Ik vond het jood nog wel een noffelijke dag. Er weer aardig wat zinnen hier en daar een buiken met de bleunen dan ik bij. Maar dat zal morgen al je oors worden. Het wordt morgen de minwaardag van deze weekend. En roeg ik nog een keer. Allereerst maar even naar Joen en vannacht. Nou, Joen is het nog wel droeg. Vannacht komen al de eerste buien vaart in het kust- en maatgebied. Maar komen ze op Tonger. Het oosten lijkt het nog heel droeg te houden. En de temperaturen binnen best wel heeg. 12, 13 graden. De wind uit het zuiden en het zuidwesten waait krachtig rond het. Krijgt saus rond zon voor het kust- en maatgebied. En dan morgen, daar komt die buien. En dan even wat zinnen. Daarna nog meer buien. Maar kon ze op Tongen, maar kon ze op Hagen, maar kon ze op Protewetter, Wetroerlijst. En kon ze op Zwieren, Wienstetten. Dus een duidelijke maskoging. En verder de temperatuur 16 of 17 graden. En de wind die helpt tijdelijk aan. Ik denk letter in het kust- en maatgebied ontkrijgt jochen. Dat wordt sinds warm uit zuid-zuidwest. Een duidelijke waskoging voor iedereen op het wetter. Van Joen, van vannacht, met ik zeggen, de havens op ziekje. En dan zet het roege waar morgen nog even terug. Maar die buien met Tonger en alles wat erbij zit. En dan gaan we op naar het vooruitzicht. Tonsje buien, maar ik zinnen en een temperatuur om er bij de 13, 14 graden heen. Op vrij 13 graden en buien op een Nijmen komen ze op Tonger een koude boppeloft. En dan zetten we terug naar sneeuw, betiden Rijn, meest bewolkt. In het watergebied letter nog wat zinnen en een temperatuur om er bij de 13 graden heen. Maar snel lijkt het een droege dag te worden, maar zinnen en dan kunnen we erop uit. We met de maan, maar weer even in het waarsje.